Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe video. Ik wilde vandaag een What I Eat in a Day, dus wat ik vandaag eet, opnemen. Had ik ineens zin, eigenlijk gisteren al, maar misschien is het niet zo handig. Eigenlijk gisteren al, maar het kwam even niet zo handig uit. Maar vandaag dacht ik, de kids zijn aan het logeren. Dus het leek me leuk om een beetje te laten zien wat ik op een dag eet. Het is zaterdag. Dat betekent dat ik altijd net iets anders eet dan door de weeks. Maar daar zal ik natuurlijk ook wat over vertellen. Misschien dat ik daar ook nog wel een keer een videootje over opneem. Maar ik ga bijvoorbeeld wel mijn ontbijtje maken. Wat ik normaal door de week zeg maar altijd eet. Dus dat leek me wel leuk om te laten zien. En wat ik dan ook in het weekend als ontbijt eet. Mijn lunch is eigenlijk... Ik denk dat ik ga lunchen met hetzelfde als wat ik vaak door de weeks eet. Omdat ik dat de afgelopen dagen niet heb gehad. En vanavond weet ik niet wat ik ga eten, want wij vieren vandaag dat we 11 jaar samen zijn. Dat is eigenlijk pas volgende week, maar nu de kids op logeren zijn was dat een goed moment. En Sven zei, ik ga je verrassen. Nou, dat is natuurlijk lastig in coronatijd, maar goed, ik heb dus geen idee wat we vanavond gaan eten. Maar zaterdag is eigenlijk altijd wel, proberen wel iets, we eten heel natuurlijk met de kinderen eigenlijk. Vrij vaak normaal. Hoewel ze dat we sinds corona iets vaker iets bestellen. We deden dat eigenlijk nooit. Maar we vinden het toch wel belangrijk om onze locals te supporten. Dus we doen dat wel vaker. Maar lang niet elke vrijdag. Of lang niet elke zaterdag. Maar goed. Ik denk dus wel dat er vanavond iets gaat komen. Want dat gok ik zomaar. Maar ik heb dus geen idee wat. Ik ben al deels opgemaakt. Dat ga ik zo nog even verder doen. Maar ik ga je nu meenemen als ik mijn haar gekamd heb naar mijn ontbijtje. Ik begin altijd met een kop thee. En dan normaal doe ik iets anders. Dat ga ik straks hierin maken. Maar nu neem ik in het weekend iets anders. Want ik ben lactose intolerant. En dat betekent dat ik niet goed tegen mijn lievelingseten kan. Namelijk yoghurt en kaas. Maar stem over yoghurt. Daarom neem ik wel eens dit. Dit is vegan Danio. Persik vanille. En dat ga ik mengen met wat granaatappelpitjes. En... ananas. En dan deze Zonnatura krokante musli. Deze krokante musli. En dat doe ik wel zoals in het weekend als een soort van yoghurtontbijtje. Because I love it. En straks ga ik dan even het ontbijtje maken voor de komende dagen. Hoe het eruit ziet, maar het is wel heel lekker. Zo ergens rond 10:30, 11:00 neem ik altijd dit. Dit is echt mijn lievelings. Dit zijn rijstwafels met pure chocola. Ik heb ze altijd van Zonnatura. Ik laf deze dingen. Ik weet niet waarom. Ik hou op zich niet van rijstwafels. Maar, en ook meestal niet van dingen in combinatie met chocola. Ik hou wel van chocola, maar ik vind dit echt heerlijk. En deze zijn dus van Zonnatura. Dus dat is nu mijn snackje met uiteraard thee. Maar thee, als ik dat elke keer film, dan ben ik alleen maar thee aan het filmen. Want ik drink echt, maar je mag het aan Sven vragen. Ik drink echt heel veel thee op een dag. En eigenlijk altijd herfststorm. En maar heel slap, zoals je ziet. Maar love it. Wij zijn druk bezig geweest met het nieuwe huis. En nu ga ik lunch maken. En ik ga salade maken die ik heel graag maak. En daarvoor gebruik ik een halve paprika en de andere helft snij ik al wel vast, want die gooi ik dan morgen door mijn salade heen. Worteltjes, ijsbergsla, komkommer en feta reageer ik niet heel slecht op, dus feta. Dan heb ik verder, even nadenken, olijven. Heb ik hier nog staan? Ik denk het wel. In ieder geval ook mosterd nodig voor de dressing. Dan groene olijven. En verder gebruik ik voor de dressing een klein beetje olijfolie. Heel veel balsamico was daar ook heel erg van. Maar de meeste mensen houden van iets minder zuur. Dus dan zou ik gewoon een beetje meer... Volgens mij zijn ze altijd 1/3, 2/3. Maar ik doe het andersom, zeg maar. Dus ik doe een klein beetje olijfolie. Dan heel veel balsamico. Maar je kan beter de verhouding andersom doen. Als je er niet van houdt. En dan doe ik er een kleine theelepel mosterd bij en oregano en peper en zout. Dus dat is wat ik nu ga maken.
Ik heb nu alles klein gesneden. Dat vind ik zelf het lekkerst om het echt allemaal een beetje in kleine stukjes te snijden. Want dan heb je gewoon op elke hap wat. En dan nu de dressing. En dit is hem geworden, dus dat ga ik lekker eten. En na salade heb ik meestal zin in nog iets zoets na. Ik weet wel wat het is. Dus dan neem ik vaak een klein stukje van die, of gewoon een blokje lintchocolade met sinaasappel. Oh, die vind ik zo lekker. Het smaakt gewoon naar marsepein. Love it. En een colaatje. Dit is dan zero, soms doe ik gewoon. Ik had het een beetje op twee gedachten daarover, maar maakt niet uit. In ieder geval drink ik iets van een colaatje, vind ik lekker. Ik drink helemaal geen koffie of niks. Zo'n klein colaatje is dan een beetje een cafeïne boost. Sven is even hardlopen. We hebben net heel veel aan het nieuwe huis gezeten. Dat kost heel veel tijd. Met nou ja, wat we er allemaal willen en nou ja, wat we er allemaal voor moeten regelen. Maar wel heel leuk. En ik moet zo meteen even mijn medicijnen ophalen bij de apotheek en even langs de appie, dus dat ga ik zo eventjes doen. En dan hebben we dus vanavond, heeft Sven eten besteld. Dat is heel leuk, want omdat we dus 11 jaar samen zijn, had hij de verrassing geregeld. We gaan een escape room doen. Het is deels geloof ik online, deels hier. Zeg maar, we hebben allemaal spullen opgestuurd gekregen. En we hebben ook nog een pubquiz. En er wordt ze eten bezorgd van Ruby Rose. Had hij gekozen, alleen hij had op het menu gekozen en nu hebben ze het menu aangepast. Dat is een beetje jammer, maar goed. Er zit nu iets meer vis bij en ik hou niet van vis, maar hij wel. Dus dat gaan we dan zo verdelen dat hij meer de visdingen eet. Dus heel gezellig, dus heel veel zin in. En, oh ja, en het toetje was tiramisu en dat was dus eerst ook iets anders. Dus nu haalt hij nog even chocolademousse voor mij. Nou, is toch lief. Ja, en deze mooie bloemen trouwens, die staan hier omdat er gisteren foto's van het huis gemaakt zijn. Dus het is allemaal, ja, druk, druk, druk. Maar wel heel leuk. En de kindjes hebben het heel erg naar hun zin, dus dat is heel fijn. En ik had een oud fietsje van Niels en Eden aan mijn neefje gegeven. Ik kreeg net een hele blije foto dat hij erop zat, dat is ook heel leuk. En net Niels een oud fietsje verkocht via Marktplaats. Er was ook een kindje die kwam op de gang weer lopen. Heel erg blij was hij ermee, dus leuk. Spectaculaire dingen, maar ik dacht ik doe een klein beetje vlog tussendoortje. Ja, dus vanavond jullie gaan zien wat het wordt. Oké, okay, tijd om een ontbijtje te maken. Een deel heb ik al klaar, want dat heb ik nog... Sorry, ik hoest even niezen. Goed, een deel heb ik al klaar, want dat heb ik van de week al gemaakt. Ik maak steeds grote porties. Dat is dit. Dit is appelmoes, of een soort grove appelmoes met rozijntjes. Echt super simpel. Je pakt een paar Jona Gold appels. Die schil je, snij je in stukjes, doe je in een pan met een klein beetje water. Echt 2 eetlepels voor, weet ik veel, 5 appels. En een slag kaneel. Laat je 10 minuutjes pruttelen. Dan doe je het met een puree stamper, met je grof pureren. Dan doe je alsnog warme rozijntjes erbij, dan worden ze lekker zacht. En nou ja, dan doe ik het in zo'n Tupperware bakje. En dan als het afgekoeld is, gaat het de koelkast in. En dan doe ik iedere keer zeg maar bovenop het ontbijtje. En dan ga ik nu nieuwe, hoe heet het, mason jars vullen met het ontbijtje. En deze zijn de, ik had eerst namelijk grotere, die heb ik teruggestuurd, want die waren eigenlijk veel te groot. Dit is, nou je ziet iets van 150 milliliter in. Het is 4 oz. In ieder geval, dus dit zijn vrij kleine jars, maar dit vind ik prima. En dit ontbijt eet ik elke ochtend, dus de weekenden na. En Niels eet het ook elke ochtend op het weekend na. Of eigenlijk eten we het vaak op zaterdag ook, tenzij ik dus yoghurt heb gehaald. En hij eet op zondag altijd pannenkoeken die Sven maakt. Nou, wat heb je nodig? Het zijn dus een soort overnight oats, chia, ik weet niet of ik het al had gezegd. Je hebt nodig ongezoete havermelk. Deze is van Picnic, die vind ik zelf fijn. En wij bestellen altijd bij Picnic. Dan heb je chiazaadjes nodig. Ongeveer 10 eetlepels en havermout, ongeveer 100 gram, zeg maar iets meer dan 15 gram per bekertje. En van de
oatmilk van de havermelk, oatmilk van de havermelk, heb je 500 milliliter nodig. Dus laten we beginnen. Eerst doe ik altijd de havermelk, ik moest even nadenken. En dan zet ik gewoon één zo'n kopje even op de weegschaal. Het ligt er niet meer. En dan weeg ik 50 af en dat verdeel ik over 3, zeg maar. En dan nog een keer 50. En dan verdeel ik de eetlepels chiazaad over de bakjes. Dan de kaneel. En dan zet ik het in de koelkast en dan doe ik 's ochtends, roer ik het nog even door. Gooi ik er wat van die appelmoesprut zeg maar overheen. En dan heb ik echt een super lekker ontbijtje. Niels vindt het ook echt fantastisch. Die zegt, dat smaakt naar appeltaart. En het is gewoon heel gezond. Het vult lekker. Ik hou namelijk helemaal niet van havermout. Maar havermout is natuurlijk op zich wel goed voor de mens. Ik hou er niet van, maar zo vind ik het echt lekker. Dus nou, misschien een tippie. En ik heb het heel lang in kleine glaasjes gewoon gedaan. Maar dan moest ik elke keer met plastic afdekken. Dat vond ik zonde. Dus nu heb ik gewoon deze dingen en dan maak ik makkelijke porties. Ziet er ook nog eens leuk uit. Dus tipje van mij. En nu heb ik natuurlijk ook weer een kopje thee. Mijn dag kan niet meer stuk. Ik ging naar de supermarkt om wat snackjes te halen voor zometeen. ik dacht, ik neem eventjes een heel klein. Ik neem even een heel klein flesje champagne mee. Of tenminste champagne, iets bubbeligs voor het idee. Voor de celebration hebben we natuurlijk voor vanavond gewoon wijn. Maar toen moest ik mijn idee laten zien, mensen. Ja, ik ben 36, maar mijn dag kon niet meer stuk. Helemaal top. We gaan nu de escape room beginnen. Ondanks dat het eten er al had moeten zijn en er nog niet is. Maar, dus we dachten van anders lopen we kostbare tijd mis. Maar we gaan het toch maar doen, want die beste mevrouw is nog ergens heel ver weg. En dan shuttles erbij, kaas. Ik ben helemaal vergeten te filmen, maar we hebben al de eerste gang en de tweede gang op. En we hebben nu kaasjes en worstjes. Dat is alvast even ons. Want we gaan zo meteen mee naar een pubquiz. Dat hoort ook nog bij het hele programma. Dus Sven is alvast even het formulier aan het neerzetten. Want anders zijn we zo te laat. Want het is al 19:15. Maar dan gaan we daarna lekker aan de worstjes beginnen. We zijn uit de escape room gekomen. We hadden een klein technisch probleempje. Want Sven had de hele escape room weggeklikt. Die moest steeds schermen wegklikken. En op een gegeven moment klikte hij het grote scherm weg. En ik moet zeggen dat de laatste opdracht toch een uitdaging was. De rest gingen we eigenlijk vrij vloeiend doorheen. Dat ging best wel goed. We waren een goed team. Maar de laatste opdracht was echt een uitdaging. Maar ja, als je het ziet. Je ziet pas als je door hebt. Dat was duidelijk het geval. Maar we zitten hier heerlijk. Een mooi roosje erbij. We hadden een proseccootje. Maar inmiddels is het er een rozeetje. We hebben nu focaccia. Verschillende kaasjes. Dus we gaan lekker eten. Oh, normaal kijken we trouwens op zaterdagavond altijd Wie is de Mol. Dus dat moeten we eventjes terugkijken ergens. En vooral niet op ons scherm, kijken. Tenzij de quiz over een onderwerp is, want dat weten we niet zo goed. Of een onderwerp is waarvan we denken, moi, dan kunnen we altijd nog switchen naar Wie is de Mol na een half uur. Dus dat gaan we even zien. Maar we gaan eerst lekker aan de kaasjes en worstjes. Nou schat, smakelijk. Hé? Ik ben nog niet bij de formulier of zo geweest. Ja, misschien is het omdat dat nog niet. Dan kan ik dit. Ah, zit hij ook. Bernie. Dat is scherp. Goedemorgen, ik ben gisteren helemaal vergeten af te sluiten.
Na het heerlijke eten hebben we ook nog... we zouden een pubquiz gaan doen, daar zijn we aan begonnen. Maar ja, nee, we wilden toch heel graag de mol kijken. We gingen op zich nog best lekker. We dachten, we doen de eerste ronde, zeg maar. Of twee rondes, weet ik wat het zijn. Mee en dan kijken. Dan zetten we gewoon even Wie is de Mol op pauze. En dan kijken we even of we er zin in hebben. En het ging best aardig. Maar we hadden toch zoiets van, nee, we gaan lekker Wie is de Mol kijken. En daarna hebben we nog een of andere cabaretier zitten kijken. En dat allemaal in combinatie met... chips. Dat is meestal als dat zaterdagavond bij ons dat we lekker chipjes nemen of M&M's of weet ik wat. De rest van de week eigenlijk niet. De rest van de week neem ik nog een stukje chocola, zeg maar, bij het 8 uur journaal en dat is het. Maar op zaterdag doen we dat altijd. Maar Sven die houdt zijn kwaliteit van slaap bij. En die gaat dus echt drastisch achteruit als je eet na 8 uur. Of zeg maar eet vlak voordat je gaat slapen. Dus nou, hij had weer een vreselijke slaapscore. Ja, ik weet niet, want ik hou mijn slaapscore niet bij. Maar ja, dus daarom, nou ja, daarom doen wij dat niet elke avond. Sowieso lijkt me niet heel goed als je elke avond chips gaat zitten eten. Maar goed, iedereen moet natuurlijk zijn eigen ding doen. Maar ja, dit was dus mijn What I Eat in a Day, maar dan een weekenddag. Dus als je het leuk vindt, dan kan ik nog een keer een door de weekse dag doen. Dat is natuurlijk... Ja, iets anders. Dan bestellen wij geen bergen eten en hebben ook niet onze anniversary. De salade doe ik wel, dus heel vaak door de week. Dus ja, als jullie het leuk vinden, laat dat vooral eventjes weten. En ik hoop dat jullie dit in ieder geval leuk vonden om een keertje te zien. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken en heel graag tot snel bij een nieuwe video. Doeg!